Awe, ayusin cookies and welcome back to my channel. Ik lang klaar reactions te doen en ik heb net gecheckt likes. Wie kan ik nou een reaction doen op? En ik denk, Mr. Moody. Aangezien hij is een van mijn favorite Afrikaanse artists nou. Ja, misschien een beetje samen ook zingen, want ik ken die song. So, ja, here we go! Dus, hoe kan ze mij full, hoe kan zij niet meer fully feature Mr. Moody en Chaka Kasta remix? Hey, yo, ik zal veel klein, van mij het zijn klaar sweet. Een duidelijke definitie van een smartie. Ik weet zo dat. Yo, wat is dat? Ik zal veel klein. Een definitie van een smart. Die man is gevaarlijk. Hey, yo. Ik zal veel klein, van mij het zijn klaar sweet. Een duidelijke definitie van een smartie. Ik weet zo dat ik ga die visualisatie. Als ze van mij zoekt zal ik ergens wissen in parking. Hoor dit nou? Ik weet zo, ik zal hier visualisatie. Ik hou van een Oze slang gebruik, man. Dat is kakgevaarlijk. Ik weet zo dat ik ga die visualisatie. Als ze van mij zoekt zal ik ergens wissen in parking. Beloof ik kijk naar jou. Als zij niet kan komen zal ik jou begrijpen jou. Zal ik mijn pad uitgaan dan maak ik way voor jou. Kom aan. Vandaag was altijd pad voor jou. Wat me nou, laat me samen achter jou. Hoe kan je die music wel likes? Hoe? Het is gewoon zo'n moeilijk manier. Wat me nou, laat me samen achter jou. Van mijn gevoelens anders nou. Ik zie zonlicht in bloemen. Wat kleurvol in die randes. Die wolken lijkt prachtig. Zie jouw naam zo aan die zanden. Hoe kan ze niet meer voelen? Ik wil het taste van je pudding. Die wolken ik moet lijkt even prachtig. Zie jouw naam zo aan die zanden. Hoe kan ze mij niet meer voelen? Ik wil het taste van je pudding. Ik wil je zien, ik wil lekker mijn money. Zoveel wegen zijn we net niet doen. Als je het zoekt, kijk je maakt zo. Wat moet ik zo naar je maat toe? Als mijn glas zo. Voor wie moet ons nog liggen, ze weet ik zal niet van je smaak, bro. Ja, real deal girls, zien het in de eisen. T-shirt, en al je finest. Afrikaans is niet op een different level. Afrikaanse music is ook niet op een different level. Ja, ik weet niet man, het is net. Het touch you different. Het is voor mij different. Keep weed first, blaze you in the skies and we need love, boo, we don't need drugs. 3 liters, suppers op je season. Even in Engels klank Afrikaans, we don't need drugs. Wat is nou? T-shirt, and I like your finest. Keep weed first, blaze you in the skies and we need love, boo, we don't need drugs. 3 liters, suppers op je season. Feet first, hou handen in die diepstrand. Brullen op, bloem, himpie, so rich man. After kick force, laat die feet brand. Change back, ga verschouwen, ik heb de... Ja, ik heb nog niet eens geluisterd naar de lyrics, maar ik is misbereisd. Anyways. Pelos bislan. Zij is hier nog scammy, zij wil twijfelen. Zij zie van money, zij genieten. Ik meen maar, zij is een diva. Zij is mijn 5 ding na FIFA. Zij love you while you sing, zij is kina. Zij feel mij, ja, complete mij. Hoe kan zij mij niet voelen? Ik wil het taste van je pudding. Ik wil je zien, het doe lekker mijn money. Zoveel wegen zijn we net niet doen. Als je het zoekt, kijk je maakt zo. Wat moet ik zo naar je maat toe? Als mijn glas zo. Voor wie moet ons doen liggen, ze weet ik zal niet van het smaak, bro. Hoe kan zij mij niet voelen? Ik wil het taste van je pudding. Ik wil je zien, het doe lekker mijn money. Zoveel wegen zijn we net niet doen. Als je het zoekt, kijk je maakt zo. Wat moet ik zo naar je maat toe? Als mijn glas zo. Voor wie moet ons doen liggen, ze weet ik zal niet van het smaak, bro. She's bad.
Tava só a carta veio os bisla. Sei as nos camis en wat brieven. Nee, fuck. Afrikaans op zijn piste. Zij schieven, maar niet zij genieten. Hij was, hoe kan ze niet meer wel voelen? Mr. Moody en Chakasta. Anyways, ik hoop jullie dat je geniet. Check je niks hier, het gaat zeker weer Mr. Moody en